Het is definitief. Tennisclub Dokkum pakt zijn gwot en verhuist naar het Tolhuispark. Er wie nog lang twijfel tussen de gemeente en de tennisclub. En er wie er ook nog geen akkoord over wat de kosten dragen zou van de verhuizing naar het Tolhuispark. Hierlien kwam de Scott in de zaak en hebben eindelijk het besluit nemen kind met z'n allen om toch te gaan dat de tennisclub je gaan verhuizen. De afspraak is dat de tennisclub de groen inlevert op het Hudderavenspark en daarvoor in ruil wordt eigenlijk het complex hier opleveren op het Tolhuispark. Er wie daarnaast wat kritiek dat de tennisclub van het restige plakje in het Hudderavenspark jonken een drokke die komen zou. Maar er zijn ook een soort goede verorings. De tennisclub krijgt Bigelieks 6 gravelbanen en 2 padelbanen. Padel is een sport heel erg in opkomst. Hè. Overal in Friesland zie je dat padelbanen worden aangelegd. En er zijn ook al mensen die al maanden aan mij vragen wanneer kan ik komen padellen, Gerard? Want wij willen heel graag in Dokkum padellen, want we padellen nu in Burgum of in Leeuwarden of in Kolm. En dat willen we graag dichtbij doen. Wanneer denken jullie dat het ongeveer hier zo klaar is? Nou, het zal wel september, oktober, hopelijk eind oktober dat de banen, of dat het gebouw klaar is. De banen zijn misschien wat 1 september klaar. Maar Doede van der Werf, de aannemer, die streeft er wel naar om ook eind september klaar te zijn. Maar of hem dat gaat lukken, dat weet hij nog niet helemaal zeker. Ondanks kan er altijd nog maar een gereest hertennissen worden op het oude vertrouwde nest in het Hudderavenspark.